Daan, kijk hierheen. Maar is een leeg huisje. Dat de wetenschap. Opeten. Ik ga even kijken. Laat me zien. Mij zit er wel in. Wat ga ik doen? Daniel eet slaak. Opeten! Opeten! Godverdomme, wat smerig. Ik zou lekker op een schouders met tanden zitten. Ik ga het maar over mijn nek doen. Hij wil drinken, er is nog allemaal schelpen met tanden. Dat is wel lol, dat kan niet eens knap. Het is echt nog schelpen met tanden. En dat is ik wel nu direct. Dat gaat weer.